Zit hier weer. Dirk! Godverdomme Gerda! Schrik me helemaal grafje verlieten, wat moet jij nou weer? Pardon? Met wie zit jij te appen? Ik zit helemaal aan iemand te appen. Ik zit gewoon het nieuws te lezen. En als ik iemand wil appen, moet ik dat helemaal zelf weten, Gerda. Wat zei jij daar, Dirk? Kom nou niet dichterbij. Je maakt me bang, Gerda. En dat ding nou? Oh? Zit jij een reisje voor ons te boeken, Dirk? Romantisch. Nou, hier wil ik heen. Ja, is oké. Okay. Dan doen we dat. Heet Dirk. Dirk! Godverdomme Gerda! Zit toch een Formule 1 even te volgen, mens? Kan mij dat nou schrijven? Ik praat tegen jou. Hoor je mij niet hier? Is het te rumoerig? Het is niet zo te zeker. Het is dus heet. Echt waar. Het zweet loopt langs mijn reet naar beneden mijn kruis in. Als ik aan mijn bovenlip lik, dan proef het net naar een hapje zee. Als ik nou het zwembad inloop, dan verdampt het hele zwembad omdat ik zo heet ben. Nou lieverd, als jij dat zwembad inloopt, dan is het inderdaad helemaal leeg. Dan is het alleen niet verdampt, dan is het gewoon overspoeld, lieve schat. Jij kan lachen nou. Gerda! Godverdomme Dirk! Nog net over Brad Pitt te dromen. Kijk nou buiten, we krijgen een nieuwe buurvrouw. Wat? Je hoeft niet heel dat gordijn omhoog te doen, hè? Er zitten niet voor niks van die spleten tussen dat je door de heen kan kijken, Dirk. Achterlijke magal. Nou, heb je al lang gezien? Je bent in 1 seconde wakker en gelijk is de grote muil. Wat moet dat mens wel niet van ons denken als ze ons nou al gillen? Ze is niet echt lelijk, hè, Dirk? Wat vind jij? Ze is niet echt lelijk. Als jij nog 1 keer ooit zo enthousiast over een ander wijf zegt als knap is in onze slaapkamer. Kijk, luister, ik ga het nu heel even hallo zeggen tegen dat monkel, want ze moet mij eerst zien. Want als jij als eerste naar buiten gaat, is dat zo'n slechte indruk. Jij ziet ze uitvloggen. Ja, gelukkig zie jij eruit als mishongerd, hè, deze ochtend. Jij eens luisteren, hè, als ik nou naar buiten loop en ik kom ineens een bus aan en die rijdt mij dood, hè, dan heb jij spijt van die opmerking die je gemaakt hebt, Dirk. Daar zijn de meningen over verdeeld, Gerda. Zei jij nog wat? Ga naar mij. Welkom! Kan het een beetje minder? Ik probeer hier toch te verhuizen, dame. Choke Gunella de Veel, wat heb jij nog een naam? Jazeker. Ik ben... Kari. Joke, jij kan er ook niet. Nou, ik heb het aan iedereen gevraagd, maar niemand weet wie het is. Ze heet Kari. Wat loop jij nou weer zuur naar me te kijken, met je mel? Moet je luisteren, Gerda. Dat wijf waar kom je net wonen, die gaat waarschijnlijk door een hele zware scheiding. Ze is prachtig, dus die vent, die was waarschijnlijk ook geweldig. Nou moet ze hier komen wonen, in die Griebesbuurt. En dan hebben ze een buurvrouw die Gerda heet. Hoor jij dat ook, Joke? Die strontvlieger die door mijn huis gaat, die heel erg moet oppassen dat hij er niet eens wordt doodgeslagen. Oh, wat is ze weer lekker stoer, hoor. Oh, wat is ze weer lekker stoer als ze de zus aan de lijn hebben. Ik ga zo die buurvrouw uitnodigen. Hier voor een bakkie. En dan laat ik jou maar weten hoe het was, Joke. Hoi, hoi. Under Tessen Beach Dirk en Gerda Duis. Karen komt in Backie Down. Nu had ik nog een vraag. Jullie hebben vast een groepsapp waar ik ook de wijkagent kan bereiken. Want ja, jouw geluidsoverlast vanochtend toen je me begroette vond ik al best wel... Wat bedoel jij nou, Karin? Voel je niet meteen aangevallen, Gerda. Het is meer dat ik wil gewoon duidelijk maken, ik kom met Hilgers Berg. En we hebben daar gewoon hele andere normen en waarden. Dat, hè? Wie waren dat? Waren dat jouw paarden die je moest verzorgen? Wil je een peukie? Misschien word je dan wel leuker. Een sigarettenpeuk? Godverdomme! Nu mijn huis uit. Dirk! Godverdomme Gerda! Even chickie draaien, meisje! Dus, heb jij mij niet wat uit te leggen, manneke? Wat heb ik nou weer gedaan? Nee, dat weet meneer niet. Nee, meneer weet weer niet wat hij hebt gedaan. Over die bon die ik nog open heb gestaan bij café, oké, of wat is het nou?
Echt, je bent zo dom als een achterend van de varken. Als je me niet vertelt, dan heb ik ook niks verkeerd gedaan. Kan je ook niet boos op me wezen. Dag, ik ga lekker peukje roken. Lekker checkie draaien. Dag, Gerda. Aha, dacht ik al. Dacht ik al. Dacht ik al. Want weet je wat? Ik heb het wel gezien. Jij wil Karin. Jij wil haar. Ik wil... Dirk! Achterlijke mafmogol! Wat zie je nou? Wie zit er altijd op mij zitten te sneaken naar mij? Hou je grote mel, maar wie zie jij te appen? Ik zit helemaal niet te appen. Ik zit te lezen iets over Berghuis. Dat is ook zo'n verraaier. Net als jij. Ga je nou weer lekker strijken of aardappelletjes schillen? Gerda, ik word helemaal gek van je stem. Af en toe dan denk ik, ik ga weg hier. Oh, dan hoef je zeker niet ver. Ga je zeker naar aan de overkant, naar Karin. Hè? Geef maar toe. Oh, gaat het daar weer over? Schij uit, Gerda. Schij uit, Ger. Ik wilde alleen even melden dat je er niet meer lekker uitziet. Dat je al een lelijk verzakt teringjong bent. En dat niemand jou wil en zij ook niet. Dat ik dat even onthoud. En dat je heel blij moet zijn dat ik jou nog wil. Hé, hey, Evert. We zijn nu gescheiden. We zijn uit elkaar. En je regelt het zelf maar. Ik ben nu bezig op dit moment. Ja, dat ben ik, ja. Ik ben iets aan het doen. Dat klopt. Heb jij daar misschien een probleem mee? Gerda! Godverdomme, joh! Stoor jij nou? Nee, Karin te kijken vanuit het raam hier. Helemaal niet te kijken daar. Ik, Joke komt ook langs. Ik moet toch kijken of dat wijfje er aankomt al. Luister, Gerda. Ik vind dat jij het niet netjes hebt aangepakt. En ik ga mijn voet stijf houden nou. Ik ga praten met Karin. En ik ga ervoor zorgen dat we leuke buren worden. Ja? Blijft het tenminste wat stijf, Dirk. Ga je gang! Buurvrouw Karin. Buurman Dirk. Karin. Dirk. Karin. Dirk. Karin. Nog een keer. Dirk. Nog een keer. Dirk. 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 Godverdomme, Gerda. Sta toch even met de buf te praten. Toch maar eens zien. Ja. Nou, ik ga naar binnen. Doeg. Bespioneerderd. Wat hebt hij weer een grote mijl? Weet je wat ik nog van jou, Dirk? Scheidingspapieren, dat mocht hebben. Scheidingspapieren. Oh ja, jong. Nou, ik ga jou eens wat even vertellen, meisje. Want ik leg nog heel goed in de markt. Kan ik jou vertellen, Gerry? Leg nog goed in de markt, ja? Weet je dat heel zeker? Eerst nog een keer dat jij naar de markt gaat. Zorg ervoor dat je GPS-systeem ergens in je haaskanaal hebt geduid. Zodat ik de hele dag weet waar je bent. Ik vertrouw jou niet meer, mannetje. Ik vertrouw jou niet meer. Zo, achterlijke Nia. Wat was dat nou weer, joh? Nou, het legt naast je. Kijk zelf maar. Ga ik maar kijken, want ik hoef niet alles voor je te kouwen. Dirk, ga maar kijken wat er naast je legt, wat het is. Gooi jij nou zomaar een rolletje closetpapier naar mijn hoofd, hè? Ja, dat doe ik inderdaad. Wat weet je waar ik die gevonden heb? Niet bij ons. Die heb ik ergens anders gevonden. En dat is onze wc-papier, Dirk. Waar ben jij geweest? Gij? Dit gaan we niet weer doen. We zitten eindelijk echt weer een dagje hier op die camping. En jij begint alweer gelijk te oude pijpzeiken. Ik ga met je bijna naar voren, want wij gaan bingoën. Maar ik houd jou in de gaten, in de smiezen, jongeman. Oude lul, bedoel ik. Hoi. Ja. Hey, had ik toch ook vorige week met Dirk? Als ik nog 3 van deze neem, heb ik bingo. Ja, ik meen het, ik weet het zeker. Kunt u even stil zijn? Zag zij nou tegen mij toch stil zijn weer? Dat is echt al de 4e keer. Ik heb je wel gehoord. Wilt die mevrouw in de zwarte jurk wat zachter? Ja, dat is goed hoor. Dus Dirk loopt gewoon met die buurvrouw te flirten. Ik meen het. Echt waar. Echt gebeurd. Nog gisteren nog. Gerda! Vind je dat nou weer grappig, Dirk?
Ik zit hier helemaal in mijn elementen. Ik had er nog maar één keer doen. Dan ben je de hele cijfer ook weer gemist. Nee. Als jij nog één keer durft te zeggen dat ik mijn bek moet houden, dan ga ik ervoor zorgen dat hij niemand nooit meer die winkel krijgt. Dirk, wat mis ik jou toch ontzettend. Ik heb een celmaat. Het is verschrikkelijk. Ik ben vast snel weer thuis. Hé, hey, mag ik eens wat vragen? Ik ben bezig. Wat moet jij nou vragen, joh? Maar we hoeven niet per se vriendinnen te worden dat we hier samen zitten. Ik ben hier zo meteen weer weg, want ik heb helemaal niks gedaan. En ik heb ook geen zin om een of andere lesbienne de ervaring hierop te doen. Want die altijd in die serie zien. Want dat hoeft allemaal niet van mij, hoor. Ik ben geen orgens een nieuw blekje zijn. Hoef niet jullie zo aan te vallen, meid. Ik wil gewoon lekker even kletsen. Ik bedoel, ik zit hier echt al 4 jaar. Oh, serieus? Voor wat dan? Heb je echt wat ergs gedaan, of niet? Ja, ergs. Ik weet niet. Ja, ik vond niet erg. Ik bedoel, er was een vrouw en ja, ze was een beetje... Ja, nee, ik mocht dan proeven tot doodslag. En hoe heette ze dan? Ze heette Karin. Gerda. Altijd moeten mensen mij... Waar slaat dit nou weer op mij zien? Ja, ja, ja. Waar slaat dit op? Wie ben jij? Ik denk dat de vraag niet is wie ik ben, maar wie ben jij, Gerda? Wie ben jij? Dan weet jij heel zeker dat jij dat gaat vragen. Jij gaat zeggen, wie ben jij, Gerda? Je zegt maar zelf het antwoord al, zeg maar, erbij. Dat is dom. Ja. Ja, dat is dom, hè? Ja, wat moet je? Weet je wat jij aan het doen bent? Jij bent op mij een raciste. Dat ben jij aan het doen. Nee. Oh, jawel, dat ga je niet ontkennen. Hier hangen overal cameraatjes. Jij gaat niet ontkennen, jij loopt mij te racistineren. Niet? Wat is dit dan? Wat is dit dan? Dit is pure racistinatie, meisje. Zo zeg je dat niet, toch? Het is duidelijk. Ik mag naar huis. Klaar als een klont. Ja, iedereen die daar kijkt in die spiegels. Ik en hij.